Fietsen erin is op zaterdag 31 augustus, hier bij Jachthaven Wansum. Op de achtergrond zie je te liggen. Het evenement is voor iedereen toegankelijk en natuurlijk mag ook iedereen meedoen. We willen vanaf 10 jaar toestaan, omdat het toch wel een beetje lom kan gaan. Iedereen tot de 18 jaar moet door middel van een ouder of een verzorger toestemming krijgen middels een formulier. Wij gaan hier vanaf het terras, vanaf deze hoogte, met een schans naar beneden. Dan krijg je een stuk vlak over het water door middel van pontons. Op het einde komt weer een kleine schans. En als je dan met de fiets door de lucht heen vliegt, is het de bedoeling dat je de bel aanraakt. En wie het snelste doet, die heeft gewonnen. En is het de bedoeling dat de fietsen gewone fietsen zijn? Nou, wij zorgen voor fietsen. Mensen mogen natuurlijk zelf ook een fiets meenemen. Versierde fiets is ook altijd welkom. We moeten wel opletten dat er niet te veel poespas aan zit, waardoor de veiligheid in gevaar komt wanneer alles in het water belandt. De deelnemers krijgen sowieso allemaal een reddingsvest en een helm op. Dat is gewoon verplicht. In het water zijn ook meerdere duikers aanwezig. Dus op het moment dat je fiets in het water valt en jij ook, kun jij fatsoenlijk naar de kant zwemmen en eruit. De duikers die zorgen ervoor dat de fiets uit het water gehaald wordt. Wat is er te doen en te zien voor de toeschouwers? Ja, een groot spektakel natuurlijk, want het is iedere keer spannend hoe diegene het er vanaf gaat brengen. We hebben de laatste keer meegemaakt dat er zelfs de fiets boven in de bel bleef hangen per ongeluk. Maar ja, dat is natuurlijk iets heel onverwacht. Buiten het spektakel op het water hebben wij hier ook heel de middag een frietwagen staan. En die blijft totdat iedereen genoeg gegeten heeft. En natuurlijk kunnen de bezoekers op het terras en op de dijk ook een drankje krijgen. We hebben een Facebookpagina aangemaakt, Fiets hem erin. Op die pagina staat ook een e-mailadres vermeld. Daar kun je je op aanmelden. Je kunt je op de dag zelf ook nog aanmelden. We hopen natuurlijk op schitterend weer en op heel veel deelnemers, dus tot dan. De Big Band Noord-Limburg komt live optreden in het centrum van Venray op zaterdag 31 augustus. Houdt u er rekening mee dat de locatie van het optreden is veranderd? In plaats van op de Grote Markt kunt u komen genieten van gezellige en bruisende muziek op het Schouwburgplein. Aan de vooravond van de kermis in Oostrum zorgt ethisch coverband The Wave het Allemanscafé veranderd in een donkere ethische wave scene. Hits als Promise You a Miracle, Enjoy the Silence, Don't You Forget About Me en ook nummers van U2, Depeche Mode, David Bowie, Talking Heads en nog veel meer kunt u op deze avond verwachten. Na de afwezigheid van een aantal jaren organiseert Venray Oldtimer City zondag 1 september wederom de nachtrit. Een rit die gaan van 120 kilometer die we starten vanaf de A73, de Robijnse Put. Een route van 120 kilometer waar we natuurlijk nog niet verklappen waar die naartoe gaat. Een route met een tussenstop en een aantal leuke behendigheidsproeven wat we ingebouwd hebben. Meer verklappen we niet. Afsluitend doen we het wel weer met een Engels ontbijt zoals dat de voorgaande sessies ook was. Opgeven kunt u zich nog steeds via Venray Oldtimer City en we hopen dat u dit jaar ook weer daarvoor mogen begroeten. We zien u graag in Venray. Buiten op de parkeerplaats en ook binnen bij wijkcentrum Het Steksk in Landweert wordt een rommelmarkt georganiseerd waar verkopers alles kunnen aanbieden zoals bijvoorbeeld kinderspullen, prularia, kleding, antiek, klein huishoudelijk en hobbyartikelen. De entree is vrij. Aanmelden voor verkoop is vereist. Er zijn tafels te huur, er is geen ruimte voor commerciële verkoop en er zijn diverse activiteiten voor de kinderen. Op 7 september is het zover. Laat je meevoeren naar Jera Season Kick-Off in het gezellige IJsselstein om hier je trommelvliezen te laten strelen door heerlijke hitjes en je keel te smeren met bijvoorbeeld het vloeibare goud. Dit jaar wordt er alles uit de kast gehaald om er weer een geweldige editie van te maken.